Kai en Rick maaien joet voor het eerst in tien weer fysiek naar squallen. Het Lauwers College in Kolm had voor Harren en alle orenleerlingen speciaal de rode loper uitlijn. Na maanden van online les wie het tiesje eindelijk zo vier en daar wien de leerlingen, maar wat blieb mij? Thuisonderwijs dat wie van mij wel, het lukte wel, maar uiteindelijk miste ik squallen wel. Dus het was wel mooi dat ik weer naar squallen mocht. Hier kan ik de leraren vragen wat ik kan doen en dan kan ze bij me komen en dat kan online net. Alle leerlingen die tiesje weer op squallen wien kregen een gebakje om te vieren dat ze eindelijk weer fysiek onwezig waren maaien. De directeur van het Lauwers College is echt uit te schroeven. Ik ben super blij. Heel blij voor mijn collega's. Want die kunnen weer even met de band in contact wezen. Dan ben we dat online natuurlijk. Ik wil maar zeker het fysieke. Dat is voor de collega's natuurlijk heel fijn en voor de leerlingen. Maar zeker ook voor de band. Want sommigen snachten natuurlijk om even wat met hun vrienden te dwaan of over te praten. Maar of gewoon even te kletsen. Het is zo fijn dat we gewoon weer in squallen te maaien. Het is nog net zo makkelijk om alles in goede baan te leiden. De oralmeter, moelkapjes, het werkje met de helft van de klas fysiek en de orenhelden takkelijk online. Maar vooral roost het technisch een grote puzzel. Hoe de toekomst is echt nog net een soort duidelijk. Werd ik op hoop je natuurlijk dat we gewoon weer kunnen. Maar gewoon zit er op dit moment net in. Dus laten we nou maar eerlijk wezen. Wij hebben echt wel wat rust nodig. Er maakt een beetje we kunnen net zeggen volgende week over 12 weken. Nou, dan nou maar één keer de hele bats. Dat loopt ik net. Dat ging gewoon net. Dus laten we nou even een aantal weken, dikke 4 tot 6 weken terug in. Nou, dan zitten we al in de meivakantie. En dan hoop ik dat we na de meivakantie echt rustig gewoon weer wat meer kunnen. Examenklassen konden tijdens de lockdown nog wel beperkt hinnen, maar de klassen 1 en 2 kennen van tiesje af, dus ik weer eens echt lessen volgen. Ik ga 1 keer in de week heen en ik vind het wel heel fijn om weer heen. Dus ja, ik hoop wel dat het zo bloot.